Yo, stel je eens voor. Dan stond op een donker podium met al die klasgenoten. Het is er net heel goed zien, maar door juist het geruze moest van al meer dan 800 mensen. Dan in begint de muziek, het lachje toont en viel de spotlight op je gezicht. Dit is je moment om te shinen met je eigen lied. Voor 8 kwam wordt het op 10 juni werkelijkheid. Zij zitten in de finale van het vetste songfestival van Friesland. Een muzikaal avontuur dat begint met het schreeuwen van je eigen hit en het eindigt op dit podium in een super volle zaal. Waar gaat naar huis? Maar de eerste prijs begint bij Lipje. Maar eerst is het tijd voor de lieden. Welkom bij Song Junior 2022. De zonde finalist van dit jaar is de pionier uit Dokkum. En dit is haar een oormelding via www.sjong.frl. Jongens en meisjes, dames en heren. Ik kan je vertellen dat je hem toch binnen naar de finale. Ja! Yeah! Wat een energie! En zaad wij Jerre Koen, kind deze groep, ik wil wat mijn gevoelens en emoties. Dat beloofd wordt. Oké, pionier Dokkum. Je weet het, hè? Je bent terug naar de finale. En we zijn hier natuurlijk bij jongens kwallen, omdat we nog een verske schreeuwen moeten. De brainstorm. Ik begin op de brainstorm. Het thema is... afscheid nemen. Ik ben op zoek naar woorden die te krijgen hebben. Afscheid nemen. Ik wil vingers van Jim. Kramer. Eindmusical. De Eindmusical, ja. Ja. Basiskwallen. Basiskwallen? Ja. Dus dan ga je naar de grote squallen. En dan ben je hem hartstikke taai, dat je hem afscheid neemt van de basiskwallen. Heb je daar zin hoor? Ja. Ja. Ja en nee. En dan? Nou, op wereldreis gaan. Op wereldreis, ja. En waar neem je dan afscheid van? Van je familie en vrienden. Van je familie? Van je vriend. Had je dat wel eens meemaken? Ja, mijn broer. Die is op wereldreis gegaan. En ja, toen is hij vier, op wereldreis gegaan. Heel schoft, hè? Ja, heel lang. Ik had hem echt wel mist. Ja. Ja, en dan is afscheid wel belangrijk natuurlijk. Ja, en ik ben toen in het dwaar. En toen kwam ik thuis. En toen opeens wie hij daar. Toen ziet hij daar. Zit er in de kamer? Ja. Dat is een hele verrassing. Ja, dat zei mijn mam ook net. Mijn mam heeft ook net hoor dat die daar is gekomen. En hoe wie dat? Nou, ik moest wel googlen, want ja, toen was ik eigenlijk nog best wel jong. En toen, ja, toen vond ik moest gewoon googlen van de blijdschap. Ja, tuurlijk. Oké, zijn er nog meer dingen die ik nog mijn afscheid te krijgen had? Luc? Dat afscheid nemen soms ook leuk is. En in welke gevallen is afscheid nemen leuk? Ja, met school bijvoorbeeld, als je klasgenootjes hebt die het niet mag. Dan denk je van, ben ik er maar weer vanaf. En dan moet je weer nieuwe vrienden maken bijvoorbeeld. Ja. Op die manier kun je afscheid nemen van iets vervelends. Ja. Ja. Ja, het kan ook iets nice wezen. Zoals, dus is wel bijvoorbeeld als naar het vak gezet onderwijs is, dus is wel die oude vrienden missen. Maar dan krijg je ook wel weer nieuwe vrienden. Ja. En ja, ze kennen bijvoorbeeld van iets arts, echt iets ja, nice, kan het een soort van vervangen. Ja. Nienke? Verhuisje. Verhuisje? Ja. Dus ik echt afscheid nemen, verhuisje. Ja. Ja, nou bijvoorbeeld als er iemand ja, doodgaat, dan is het ook een soort van afscheid nemen. Dus ja. Ga je dat volgens mij maken? Ja. Met waar dan? Met mijn beppen. En hoe wie dat? Ja, was. Ja. Heel verdrietig. Het is heel definitief, hè? Ja. Ja. Nou, pionier, Dokkum. Waar de brainstorm hebben gehad? Wie het succesvol of net? Ja. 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 Voel ik. Dus tekstteam, ben je er klaar voor? Ja. Want dan ben je nou daar om te pionieren met een spiksplinter naar je tekst. Yeah.
dit wie wol een brainstorms is. Wat een ideeën en gedachten al het jij. En dus een mooie uitdaging voor het screwteam om te bedenken waar het Veske nou uw game had. Om te protoben in de klasse het alles mij maken ha, kiest het team voor het onderwerp verhuisje. Daar valt vast wat meer over te vertellen. Oké, Arjen, tik hem aan. Hartstikke mooi. Nienke, waar komst erbij? Dokkum. Oké, okay, hoe is in Dokkum? Mooi. Ja? Ja. Waarom is Dokkum zo leuk? Nou, gewoon, de stad. Is er een soort van? Ja. Wat is er al een keer te doen in Dokkum? Winkelje en gewoon fietsen. Fietsen? Ja, ik stik in Dokkum, ik stik heel goed fietsen. Ja. Ja. Hé hey Arjen, waar komst erbij? Sint-Brandenborn. Oké. Okay. En hoe weer het er om daar te wonen? Leuk, maar ik koest ik wel iedereen. Dus wie net als zag, als de, hier ken ik haast nog helemaal niemand. Nee. Ik weet net eens wie daar bent. Nee. Heb je hier altijd op school zitten? Nee, eerst zit ik in Metselweer op school. Oké, okay. En wanneer is het eerst in Metselweer dan? Ja. En ben je dan verhuizen? Ja. En waarom? Weet ik net, gewoon. Ik vond je wel heel mooi. En wie het dan een stap om van Metselweer naar Dokkum te gaan? Ja, dat is wel een hele grote stap. Maar hoe bist u hier te laden gekomen dan? Ja, mijn huis is burgemeester, dus ja, dan wil je in de gemeente wennen. Dus dat wordt zissen dat hij huid burgemeester is van Dokkum en wat is Friesland, volgens mij. Maar hoe is het als je huid burgemeester is? Ja, normaal. Ja? Nou, misschien zus dan misschien wat meer mee en misschien ergens naar tafel staan. Maar voor de rest is het wel alles weer gewoon normaal, ja. Ja maar ik denk dat ik wel mensen met die dan een beetje in die optie of net? Nou, daar weet ik dan niks van. Nee, dat viel toch net zo? Nee. Maar vind je het leuk wat die huidburgemaster is? Jawel. Ik heb wel sommige mensen een kerst dan wel ontmoeten en dan soms als ik een nooit vrij van squal omdat die dan niets meer doen. Ja. Ja. Dus er is niks verkeerd om. Nee, er is niks verkeerd hoor. Hé, hey, Luuk, mijn vraag is natuurlijk, zit je op basketbal? Nee, niet op basketbal, nee. Nee. Wat voor sport doe je dan? Scouting, ja, en fingersport, keyboard. Dus zit je op keyboard spelen? En wat voor noemen spelen ze dan? Popliedjes soms, ja, van alles wat eigenlijk. En scouting, zei ze, doe je? Ja, zaterdag nog moest ik een citroen opeten. Ja, we doen af en toe telkens wat anders. Dus de ene week een citroen, de andere week een banaan. Vertel even, om de mensen die net weten wat scouting is, wat is nou scouting precies? Scouting is eigenlijk een soort survival, maar dan anders. Overleven, maar dan maar 2 uur. Dus, ja, ja. Oh, mooi man. En is dan wat leuks dan in kwart? Het allereerste ding werd toen Utsjoos. Wat is dat? Dat is naar je hoeskleer is. Wim Hoesenbouwer? Ja. In Dokkum? Ja. Dus maar straks afgenomen van je ordelijke huis? Ja. En hoe is het om dat los te litten? Ik voel het wel heel erg jammer. We hebben hele leuke buren en die, ja, we dieren om het hier van die een buurtbarbecue en die er ergens heen en ja. Het is een beetje een apart gevoel. Ja. Dat je wat loslitten mag. Hè. Ja. Nou Luc, zijn er nog dingen die je door mij kwijt was, die je door mij vertellen was? Ja, zeker. Nou. Ik wil heel graag nog een mop vertellen. Vertel een goede mop. Het is groen en het glijdt van de berg af. Wat is het? Een skiwi. Een slawaai. Een slawine. Oh. Even spreek ik ook nog. Een slawine. Zo, doe nog een keer, nog een keer. Het is groen en het glijdt van de berg af. Een slawine. Ja. Had ik het zo goed voorbereid. Doe hem nog maar een keer. Het is groen en het glijdt van de berg af. Geen idee. Een slawine. Prima. Nou Luc, ik vond het een vet uitsmijten. Tien ja. Dank jongen. Waarom bij het screwteam? Als je wat zelfs maaimaken haar, screwt het vanzelf volle makkelijker. En dat blijkt ik wel, want het screwteam is na een oeren tinken en screwen al haast klaar. De doos laat straks dicht, ik zoek nog een keertje om. Ho, lekker hoor. Lekker man. Er is geen hit gelijk, maar dit is wel een hele grote neen. En dat vindt het screwteam ook. Draai de volumeknop maar omheen, want hier is de pionier uit Dokkum met haar een prachtige noemer, Aaskiet.
Toen uw scheid om mij vertelde, uw hoes is verkocht. Koe ik alleen de makoelen, dit die ik nooit betocht. Het makke toen wist, ik had het net in de hand. Uw hoes achterlitte, het viel als losan. Nou, gelukkig hoeven we nog geen afscheid te nemen van de pionier uit Dokkum, want we zien hem op 10 juni op de finale hier op dit podium. Wil je meer muziek in de klas, zoek dan even op www.sjong.frl. En abonneer ik even op ons kanaal. Online weekend!